als een frivool kleedje. Hunkerende beestjes als schouders en opgetilde rustende armen. De donkere sprei aarde als een laag truitje. Een schaduw als jij en ik nergens onderweg in de nacht. Vuil als ons raampje. Tot plooien als bloemen. Lippen als golven. En hoogtes als ronde eitjes. Weet je, ik gebruik liever dat woord niet van ik ben geliefd op jou. Het is meer dan lief. Je kan spreken over een eigenaardige beheersing waar alles vlot loopt. Je bent in controle. Je kan spreken over een eigenaardige begeerte. Er is een verlangen en een genoegen. Je kan spreken over een beheersing. Er zijn geen twee dingen. Maar er is één, een overweldigend iets, een overmeestering. Ja, inderdaad, overroepen. Weet je, geliefd, gelukkig maar. Je kan ook spreken over een beheer, maar de heer bestaat maar eventjes. En verandert dan snel in een mens. Geen vrouw of man meer. Verder is er eer, of hoe durf ik dat woord uit te spreken? Het bestaat niet meer. Alles gaat op. Of een eerst